De Coop supermerk in het centrum van Jennewaard krijgt een subsidie van de provincie om uit te verrijden. Een koffiehoekje met plakbieren en Lietse geerkomsten. Ze denken de uitbaters de drege winters beter trots te komen. De uitbater van de winkel op recreatiegebied Het Wiert viel een benijdeeld. Dat is dus ten behoefte van het dorp om die leefbaar te houden. De Lietse dorpen dan leefbaar te houden. Nou, dit dorp is in de zomer hartstikke leefbaar. In de winter is het net leefbaar, maar wij maken het af van het toerisme en daar maken we uw centen verdienen. Maar het had geen meerwaarde volgens mij om een koffiecorner en een schilderij op te hangen. Anje Wester van het dorpssupermerk bestriidt dat. Zelf investeert ze in uitbreiding. De winkel op Het Wiert is wintersdaags dicht, maar zeer naar de man houden de waren niet open. Gewoon klanten begrijpen het takken van de subsidie. Die campingwinkel die is alleen de zomerdaags hier. En dit is winterdaags ook. En dan vind ik, het er altijd blijven. En dan vind ik dit een goed ding. En dan is het net oneerlijk? Nee, dan vind ik het net oneerlijk. Een camping die draait op de campingwinkel. Die jet bij de camping. Nou, en dan zeg ik dan, deze mensen die moeten hier echt leven. En dat is voor het hele dorp.